kwamen zelfs een paar boten voorbij. Dat vonden we mooi. Jong en oud kwamen op ijsbaan de weekend in de Westerijn bijeenwaar van de bevrijdingskolonne van oude legerwijnen. Daarnaast weer de springkasters en een rommelmerk voor de baan en een raarvogelshow. En wat is de mooiste vogel? Ik denk de Lietse oele. Ik denk de zeearend. Nou, prachtig mooi toch? Dat je hier in de trein zo kent. Hey? Mensen genoeg en mooie water bij en wat wil je nog meer, dus gezellig. Oh ja.